Dit zijn de verkiezingen van de zwevende kiezer. Heeft u nog gezweefd net in het stemhokje? Nee, zweven was er bij mij niet bij. Nee. U wist precies wat u ging stemmen? Ik wist precies op wie ik ging stemmen en dat is Esmeralda, de nummer 2 op onze lijst. Ja. Oké. Dit is een hele spannende verkiezingsstrijd. Als we de peilingen mogen geloven, dan wordt het een hele nek op zo'n dag als vandaag. Nou, ik voel al een tijdje, zeker de laatste week, behoorlijk gewicht op mijn schouders. Omdat deze verkiezingen ook gaan over de richting die het land wil afslaan. Mensen zijn bezorgd, mensen zijn soms ook boos. Maar ik vind, we moeten ervoor zorgen dat we dit schouder aan schouder oplossen. We moeten het samen doen. En met verdeeldheid komt dit land niet verder. En dus daarom zijn deze verkiezingen zo cruciaal. En sommige politici vergelijken zo'n dag van de verkiezingen zelf met het stemmen met het gevoel van een uitgeknepen pak vla. Dat las ik vandaag in de krant, in het AD. Hoe voelt u zich? Hoe zou u het kunnen omschrijven? Nou, ik ben helemaal niet uitgeput. Ik ben wel, ik ben in spanning, in afwachting van het resultaat. Omdat deze verkiezingen kunnen zo richtinggevend zijn voor Nederland. Het zijn zulke belangrijke verkiezingen dat ik in spanning afwacht wat de uitkomst is. U heeft uw leven, uw werk in Brussel opgegeven om hier te kunnen zijn. U woont nu in Maastricht, waar u ook heeft gestemd. Was het allemaal waard of is het dan te vroeg om deze vraag te stellen? Het was het allemaal waard. Zonder enige twijfel? Zonder enige twijfel. Heeft u ook kunnen genieten van deze campagne? Niet altijd. Vooral te delen wanneer het niet om de inhoud gaat, maar er toch niet de bal, maar de man wordt gespeeld. Dat vond ik minder. Maar van de andere kant, we hebben wel kunnen duidelijk maken dat er een heldere keuze is in Nederland over de richting die we uit moeten kunnen gaan. Ja. Laatste vraag. U heeft nooit een geheim gemaakt van uw ambitie om ook premier te worden. Zoals u weet zijn er 3 Limburgse premiers geweest ooit. U zou de 4e worden als het allemaal zou lukken. Bent u daarmee bezig met dat soort dingen? Ik dacht dat er 2 waren. Ik wist niet eens dat er 3 waren geweest. Kals in ieder geval, Ruijs de Berenbroek denk ik. En Beel. En Beel, ja. Oh ja, Beel. Ik wist niet dat Beel Limburger was. Maar... Allemaal uit Roermond overigens. Ja. Nou, het wordt tijd dat Zuid ook eens aan de beurt komt, hè? Dan een echte Maastrichtenaar. Dan een Maastrichtenaar, Schengen aan de macht. Dankjewel. Jo. Fijne dag of succes eigenlijk. Dankjewel.